Met de Expeditieacademie trokken we naar een vallei in de Indiase Himalaya vol onbeklommen bergen. De Expeditieacademie is een project voor jonge getalenteerde bergsporters die in een lichting van 2 jaar voorbereid worden op een eindexpeditie naar de Greater Ranges. En dat is een plek waar nog nooit eerder is geklommen. En na 2 jaar voorbereiding begon dat avontuur in Delhi. Na een vlucht met 4 uur vertraging halen we onze bagage op, lopen de visa door en dan begint het avontuur. Culturele ervaring was geweldig, maar wij kwamen hier voor een andere cultuur. Die van Zanskar. Na een lange reis bereiken we deze stille, afgelegen vallei in de Indiase Himalaya. Waar het Tibetaans boeddhisme nog springlevend is en mensen in eenvoud leven omringd door hoge bergen. We genoten van de cultuur, deden onze laatste boodschappen en na 2 dagen waren we klaar voor 3 weken in basiskamp. Ons bleek dat de rivier die wij moesten oversteken om bij ons basiskamp te kopen te hoog was voor de paarden. Die nacht hebben Boris en Niek bij de rivier geslapen en hebben ze een aantal touwtechnieken een brug gebouwd waar wij spullen naar de overkant konden krijgen, zodat de paarden die we hadden zonder belasting de rivier over konden. Dan zou het wel haalbaar zijn. Die ochtend zijn we 's ochtends vroeg die kant op gelopen. Heeft 2 jaar geduurd? We hopen dat we hier vanavond niet terugkomen. Maar toen hebben we met z'n allen met de touwbrug van Boris en Niek de tassen naar de overkant gebracht en konden we beginnen aan de aanloop naar het basecamp. Hoe gaat het tot nu toe, Alex? Ja, eigenlijk wel soepel. We hebben alle bagage over de rivier gekregen. Dus dat is mooi. En nu gaan de paardjes shuttelen tussen hier en Basecamp om alle gear omhoog te krijgen. En dan zijn we daar met alle spullen. Wow, wie had dat gedacht? Wie had dat verwacht? Toen we boven in het basecamp aankwamen, bleek niet alleen dat sommigen zich slecht voelden, maar dat ook de paarden niet alle bagage boven hadden gekregen en dat ze dat vandaag ook niet ging lukken. Toen is 1 groep nog naar beneden gegaan met z'n allen om extra warme slaapzakken en tenten te halen, zodat we in ieder geval niet buiten hoefden te slapen. Hoe gaat het, Joris? Ik heb niet vast. Het stuk eten dan 1 uur geleden. Ja, niet goed. Het zit ook best wel hoog, hè? Ja, het zit ook net best wel hoog. Maar zo'n soepje doet het wel goed. Soepje doet het goed. Nu ga ik slapen, camera.